actions, buta munfuk, munay man yotit, motion yats and ocean. Like, you look to me like, I was off a brick, bro. Meer als een brick voor de bitches. Voor de niggas like op me geswitcht. Zo ze maar een miljoen pieces geboren, mijn pijn weet je hoe ik nog liever. Ja, je mij heel een tranen gezien al. Wat je bij toen met toppie geliefd. Zie je wel steeds toen mijn hart is gebreken. Toen wint van Carlos, nou is hij bij Jesus. Liefde gezoeken en liefde gekregen toen ik ga in die straat om mijn boetjes te bind. Het die geweer dat die leunen ze trip en ik kon het zien niet van Kimo was blind. Gesmile en pieces toen moest ik het flop like eigen gedraaid toen eentje meer rug. Paar ik gezellig aan bleef bij mijn side but sinds zelf weg is was niemand al terug. 15 jaar over ik kan me geuse it. Ik was toen mijn favoriete tricks. Zoveel tijd wat zij me belicht. Het bij je gedoen wat zij me mijn street. Ik hoop je dat Ashley die zelf gaat wist. Met mijn hart is ik voor lief. En ik hoop je dat ging op mijn switch en om eerlijk te vies dus ik nog gebruik. Zeg me hoe zit om mijn Pieter wist. Om te moesten op een als je hele ze leven die cellen had zij me verkief. Van nowadays kom al die slangen, vrouwen en mannen wat cellen is real. Het die tijd voor die ouwens wat om man is ik voel het in zien wie is real. Ik heb poetjes voor alles gekies, dit wat die alleen voor mij niet. Ik maak het die op, ik praat en die waren die. Als sokken van Leon's King. Nu zeg me wat moest ik het doen het om die wel voor het te zien. Of was ik net min voor die. Ik kan niet verstaan hoe ik vergeet van mezelf en niemand verstaat voor Kim. Net leren om te bellen van hoe kom die is live man. Zie je.